Dit is hem. Mijn racemonster voor komend jaar. BMW M3 voor de Nederlandse Dutch GT4-klasse. De koningsklasse van de Nederlandse autosport. Toppers als Jeroen Blekemolen, Christian Frankenhout. En ik. Dit is een BMW M3, 420 pk, V8 motor. Ja, en ik rijd samen met deze vogel, Peter Stoks. En wij gaan samen proberen de oude Lullen Cup in de wacht te slepen. Dat is voor rijders van boven de 45. Dat ben ik, gemiddeld zijn wij dat. Gemiddeld zijn we dat, ja. Ja. En het is een monsterlijke auto. Ja, enorme brede banden natuurlijk. Achterwielaandrijving, dat is voor mij ook allemaal helemaal nieuw dit jaar. En als ik volgens mij buiten nu goed kijk, beginnen we de eerste spettertjes te zien. Dus kijk vooral straks even hoe wij twee het ervan afbrengen. Nee, jij aan die kant. Maar die foto willen wij boven ons bed, hè?